Elke dag op PNM brengen Anne of Josje een verhaal in het dialect. Herkenbaar, verrassend en het zit dich aan het denken. Vandaag het verhaal met de titel Ik schaam mich kapot. Bij ons aan huis was het vroeger toch wel een beetje anders dan bij de andere kinderen die ik koos. Ja. Komt er nog meer geluid aan? Nee. Oké. Ja? Ik schaam mich kapot. Bij ons aan huis was het vroeger toch wel een klein beetje anders dan bij de andere kinderen die ik koos. Dat kwam doordat mijn papa er niet meer was. En mijn mama niet goed wist wat ze moest en hoe ze het moest zoeken. Ik merkte dat heel goed en ging al gauw mijn eigen weg. Ik dacht dat ik het allemaal alleen moest doen. Ik was de oudste aan huis. En voelde me dik kwaad en verdrietig tegelijk. Hoe ik niks over aan mam vertelde. Dat ging gaar niet. Het was al zo erg allemaal. Van mama ook. Die kwaaiigheid en mijn verdriet lieten gelijk aan huis naar boeten. Ik geloof toch zeker niet dat ik dat aan andere mensen liet merken. Volgens mijn rapporten van de lagere school was ik een sociaal zeer zelfstandig en behulpzaam meisje. Neem hij erg in wat ik van binnen voelde en pijn en gemis van mijn papa. Ik was zo'n meisje wie die van dat liedje van Maan. Ze huilt, maar ze lacht. Dat herken ik wel. Zeker op die momenten dat mam een statement maakte met haar kleier. Voor een ooiergesprek op de school. Daar ging ze dan heen in haar afgewassen tuinbox en een gebroken geweerke als speldje op een lepkestrui, deze had ze altijd droog. Terwijl ik haar de wachtrij aangezag, denkt erom dat ze normaal thuis. En dat ze geen gekke vragen gaat stellen. Of omdat ze in de politieke partij zoet van GroenLinks, moesten ze nuttig gaan demonstreren tegen de kruisraketten, ergens in de piel. En wij moesten dan de ganse zonnig met haar met. Verveeld hongen we daar ronk. Echt gaat te spulen was dat niet. Mijn klein broertje, die rapte dan een dikke tak van de gronk en dat deed net of dat een mitrailleur was. Die draaide zich ronk en deed van ta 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 ta. Ook nog net in een moment van stilte voor de demonstranten. Maar dat was nog lang niet het ergste. Op vakantie naar de naturistencamping in Frankrijk. Daar lopen de mensen allemaal niks. De eerste keer leidde ons mam ons een tent en alle grij in ons Fiatje 127. Nog kleiner als een panda. Ik weet het nummerbord van dat ding nog. 22 NZ11. Zo wie ik van heel veel auto's de nummer uit de kop kende. Dat was een beetje een tik van mij. Daar reden we de avond in, op weg naar ergens in Frankrijk. En sterker, we kregen er nou een lift erbij, midden in de nacht. Die ons uitnodigde in een café neven de weg aan te gaan. En met die vrienden hebben we nog gebiljart daar. Wat een avontuur, bedenk ik nou. Toen was dat gans gewoon. Dat deed ze om iemand anders te helpen. Natuurlijk scheelde dat we nevenaan geen vliezen met hoefden te nemen, want kleier die eisen dan niet nodig. Naturisme kenmerkt zich door in harmonie met de natuur te zijn, respect voor de medemens en eerbied voor de leefomgeving te hebben. Er wordt dus niks geboeld, gevollied en zonder zwembox gezwommen. Iedereen die daar met petanque wil spelen in een soort van competitie, moest wel zorgen voor de eigen bel. Franse mensen spelen overal jeu de boel. Vooral op de pleintjes in het kleinste gaat, zochten ze samen onder de buim boelen. Iedere dag. Maar er waren ook leuke dingen die we als kinderen daar metmaakten. 14 juillet, de nationale Franse feestdag. Oh, dat was een beleving voor mij. 's Avonds, in het zakkenduister rond het kampvuur, iemand met een gitaar de liedjes zong en wij kregen warme wien. En de bergerie, de campingkantine, hoe de eerste toenadering zoeken met jongens gebeurde. Natuurlijk achter mijn zusje aan die dat durfde en deed. Ik eigenlijk niet, maar dat liet ik niet merken. We hebben er heel veel leuke kinderen leren kennen. Fransen en Nederlanders. Pascal, Jelte, Nico met die bruine krollen en die schoen ogen. En die 2 Nederlandse meisjes uit Tilburg hoe we veel met optrokken. Daar hebben we nog wel eens gelogeerd. Ganse zomers op de Franse campings.
Wie rond de 12 was, ging ik echt niet meer zo'n grote handdoek de tent doet. Dan liepen ze door, op weg naar de campingwinkel met niks aan, als een stoffen vliesje om de shower voor de stokbroeden en slippers aan de voet. En als het regende door, mij dagen aan een stuk, regende dat het zo zekde. Dan liepen ze in een doorschienende Big Ben regenjas en op een rubberlaarzen. Te veel. In het restaurant moesten ze wel een kussen metnemen voor onder de voet. Dat was vuurschrift. Met vuurschrift had ons mam niet veel op. Gel bijvoorbeeld. Dat is maar dure rommel in een putje. Alleen maar omdat ze erbij wil slopen alsof ze zo het bed komt of door de zank is gerold. Dat was toen wel in de mode. En dat woei ik ook. Maar ons mam die had de oplossing. Vaseline. Daar ging mijn haar en die van mijn vriendin ook van rechtop staan. We hebben toen de blitz gemaakt op een modeshow van Jong Nederland, dat wel. Alleen, de vaseline die ging dan niet meer goed. Gelukkig leef ik niet alleen die dag voor Chang. Wist dat wij ontdekten dat de haar met zoutwater, dat ze dan maar schoon kon maken. Een putje vaseline dat ruikt nou nog dat gevoel van scham in me op. Alsof ik net weer naar elastiek teruggetrokken weer in mijn verleden. Een oranje Volkswagenbusje, precies van hetzelfde. Dat hadden wij ook. Nou zou dat super stoer zien, maar toen, verschrikkelijk. Dat ding stond om de haverklap stil. Op de drukste straat van de camping moesten we dan droet om dat busje aan te douwen. Ik deed dan net of me gaat onder de tafel was gevallen en dan hoekde ik me. Dat ik toch niet achter dat misselijk busje aan ging rennen, zodat iedereen me zoog. Echt niet. Het nummerbord van dat ding, dat ben ik vergeten. Dat ligt allemaal wiet in de tijd truc. Ik ben met de tijd metgegaan. En dat ze niet anders kind. Want vroeg gewoon geit niet, omdat er altijd alleen maar nauw is. Misschien schamen mijn kinderen zich nou ook wel eens voor mij. Dat zeggen ze wel niet. Als ik dansend door de kamer ga, of als ik aan de tafel hel op vuur lees wieveel suiker en zout er in een fles ketchup zit, dan kijken ze mij aan wie in een boetsauto. Het leuke is, wie ooit mijn kinderen weren, wie meer ik in haar dingen van mezelf terugzien. Precies wie ik nou ook zien wie ik op mijn moeder liek. En dat er niks is om mij voor te schamen. Sterker nog, daar ben ik best wel een beetje gruts op.